Hier gaat het allegear om. Een scène uit het speeltje Modern Warfare 2. In verschillende media wordt er een relatielijn tussen het speeltje en de gebeurtenissen in Alphen aan de Rijn van Arun Sneun. De dieder hier het speeltje op de computer staan. Wat ik begreep is dat de zijn werd, ja, dit is een vorm van grof geweld en dat show ik in games waarom. Dat begreep ik. Maar ja, er zijn natuurlijk films waar ik grof geweld die voorkomt. En ja, de mens is wel heel erg sensatiebelust. Het is net voor het eerst dat gewelddadige games in opspraak raadje. Ik bij de shitterij op een squale in Columbine in Amerika wie het gouden games die de schuld kregen. Justin van Elst, student aan de NHL, is echt gamer. Hij speelt gouders een shitspultje. Ik vind het allemaal een beetje overdreven wel. Want er zijn zo verschrikkelijk veel mensen die gamen en die spelletjes spelen. En ook met vrienden, hè, echt een soort sociaal ding wordt het dan. En dat er dan 1 of 2 mensen zijn die sowieso misschien al problemen hebben en die dan ook spelletjes spelen. Ja, dat kan gewoon gebeuren, want er zijn zoveel mensen die dat doen. Dus, ja. Nou, ik in je scène zien. Ik ben zelf net een hele fanatieke gamer. Dat ziet er vrij heftig uit, toch wel? Dat zal de vliegtuigscène zijn geweest, of het vliegveld. Dat is inderdaad een heel heftig... ik vond het zelf ook niet echt een heel erg goede scène. Het was veel te overdreven en veel te provocerend eigenlijk ook. En ja, ik werd er zelf eigenlijk ook niet zo goed van. Sikkema verwachtte dat ik in de toekomst nog wel discussie wezen zullen op games. Krijgt liek als er in het verleden ook discussie west is over de invloed van muziek en films. Ik zou die mensen die dus heel bot roppen van games maar geweld in verband brengen. Van, als je in je omjouwing mensen hebt die dat soort games spelen, want zelf dat blijkbaar net, ga er maar in contact en praat erover. Hè? Praat erover met mensen en show er zelf naar. Onderzoek je het en ja, loop je eigen conclusie. This way, let's go.